zei dat microfoontje twee verschillende dingen zijn. En dan moet je daarbij denken, dan hoef je niet te horen. En dan denk je van, hé, hey, dat ben ik niet, dus het is een microfoon. Het kan me zo ergeren dat ik soms hier sta als een van de koeien die gemolken wordt. Want je wil gewoon een stier zijn. Ik kan me even indenken dat er mensen zijn zoals Johannes Wilhelm van der Sauw of zoiets, die het allemaal goed wist. En dat iedereen zegt van, oh shit, dat is een koning, die kan je niet goed hebben. Moeilijk, moeilijke mensen dat allemaal. Hallo, mag ik even zo gewoon praten? S'avonds werk ik op het leger des heils. En overdag spaar ik postzegels voor het Waterlooplein. Kom maar eens langs, al ken je me niet. Schrijf maar iets op, dan bel ik je terug. En mijn hond en Piet, die praten liever niet met elkaar. En de poes spoedt de boodschap weer helemaal terug naar repeat. En het leger des heils is het kroes in de sloot. Is het Waterlooplein en de spa en het brood. En in die purperen lucht is een landschap op zich. En er is een droom die mij toegang biedt aan het stoomschip van de lucht. En het bloeien van de koeien en de manen van de paarden. En die gouvernante van die sluizen, die zo'n rots, die ze afsluit. En één van die boodschappen blijft bij mij thuis. Tussen al die aardappelschillen en die kluif in die kluis. En daar komt dan Rosemarie, die van het uitzicht geniet daar. Tussen die wolken van kaneel en het regent dan niet meer, zei Ros. Door de kloof tussen lucht en het land dat ze ziet. Het is hetzelfde gezicht als de mijne. Ja, als het haar niet schrikt, wie ben ik dan? Met die eierenschil of die wat andere schil, aardappelschil, waar mijn naam op groeit. Het aardappelschillen stelt niet veel voor, maar als ze naar beneden waaien uit het raam van dit schip, is het geen mandarijn van een mystiek verleden, maar een gemeenschap met haar familie en de puree onder welke het hele landschap zit te zweten. Dat zwelgt dan haar borst met trots en vernis. En dan steek die pennen in de adem van zucht. Dan lijkt ze op mijn pa en mijn ma. Om het purper van haar lippen strak te laten zetten. Strak te laten blijven van het verzet dat in haar woont. Dank je wel. Dat is onze opvoeding. APPLAUS.